Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Als je het over liefde hebt, hebben mensen altijd vragen. Men vraagt van, hey, wat is nou jouw advies? Hoe kan ik ervoor zorgen dat het goed gaat in mijn relatie? Hoe hou ik mijn huwelijk in stand? Hoe kan ik mijn huwelijk redden? Ik ben op zoek gegaan naar iemand die me daar alles over kan vertellen. Het is een Rotterdamse ondernemer die een heel mooi project gedaan heeft. Hij heeft een x-aantal echtparen geïnterviewd en aan de hand daarvan een analyse gemaakt en onderzoek gedaan. En als het goed is, is er een boek of komt er een boek. Maar het belangrijkste is dat hij vooral mensen kan vertellen en kan helpen en kan coachen in het proces van wat maakt nou een succesvolle relatie. Ik heb het over Ahmed Chelle, hij zit hier naast mij. Ahmed, welkom bij Cultura TV. Ja, dankjewel voor de uitnodiging. Toch? Ja, hoe gaat het met je in de eerste instantie? Ja, met mij gaat het goed. Ik mag niet klagen. Elke dag boven de grond is een goede dag, hè, zeggen ze. Elke dag boven de grond? Ja. Ja, dat is beter dan onder de grond. Ja. Ja. En in het verhaal wat ik net verteld heb, klopt dat een beetje met hoe ik de interpretatie zo heb verwoord? Ja, zeker. Kijk, ik denk, het boek is er al. Dat is er al een tijdje. Het boek heet Het huwelijk is simpel. En het is eigenlijk een beetje gebaseerd op hoe je eigenlijk het huwelijk kan versimpelen. En het is inderdaad gebaseerd op heel veel onderzoeken die ik heb gedaan en analyses en mensen die ik zelf ook heb geïnterviewd. Maar ook analyse van mijn eigen huwelijk. En daar is het een beetje uit voortgekomen van oké, wat zijn de dingen die werken, wat zijn de dingen die niet werken, hoe kan je je problemen oplossen en gaandeweg heb ik gelukkig heel veel mensen met hun huwelijk kunnen helpen. Dus daar ben ik ontzettend trots op en hopen dat we nog meer mensen kunnen helpen. Dat is al bijna 10 jaar geleden volgens mij, hè? Want, ja, klopt. Ja. Jij was eigenlijk trouwens ook de eerste die mij heeft benaderd van hey Ahmed, zou je een keertje op een podium jouw verhaal willen vertellen en ook weer willen vertellen over je hele reddingsactie, zeg maar, proces. Dus dat was, daar wil ik je nog voor bedanken, zeg maar. Nou, dat had ik niet eens door. Ja, jij was echt een van de eerste. Dus je hebt mij dus die kans gegeven. Die heb ik ook natuurlijk goed was in 2016 toch? Volgens mij zelfs eerder. Nee, 2016 of 2017 ergens. Ja, zoiets. Kan wel kloppen, ja. Ja, klopt, ja. Want ik weet nog, het was in december en we hadden een thema liefde. En volgens mij was het een mooie match, gewoon mooi samen, toch? Ja, toen zat het nog in de kinderschoenen. Ja. En vanaf daaruit hebben we gelukkig heel veel huwelijken kunnen helpen. Sommige hebben we kunnen redden, even zoals we dat zo kunnen zeggen. En sommige niet. Het is natuurlijk niet... maar is dat dan ook, als je dan ziet dat het beter is voor mensen uit elkaar te gaan, geef je dat dan ook aan? Ja, kijk, weet je wat het grappig is? Kijk, heel veel mensen die naar me toe komen, bij het eerste gesprek zeggen ze ook van, joh Ahmed, als het niet gaat, ben je daar dan ook gewoon eerlijk over. En ik zeg altijd van, kijk, of het gaat of dat het niet gaat, dat moet natuurlijk blijken nadat jullie er samen ook echt wel alles uit hebben gehaald en ook eraan hebben gewerkt met de nieuwe informatie die ik jullie kan geven. Ja. Dan moet je dat voor jezelf bepalen. Ik kan dat zo natuurlijk niet zeggen, weet je, want alles wat ik zeg, dat zullen ze dan misschien meenemen als dat heeft de coach gezegd of dat heeft de therapeut gezegd en dan gaan ze daarop voortborduren, terwijl er misschien wel degelijk potentie in zat, alleen hebben ze misschien wat informatie nodig die hun net eventjes over die streep helpt. Dus daar ben ik wel een beetje voorzichtig mee. Ja. Maar vaak weten de mensen zelf, en dat is echt een hele belangrijk om te vermelden, vaak weten de mensen zelf wel of er nog wel muziek in zit of niet. Ik zeg ook altijd op het moment dat mensen naar me toe komen die dus ook daadwerkelijk gecoacht willen worden, zeker als we het eerste gesprek hebben, dan komen ze vol beladen, vol emotie. Ze hebben natuurlijk een hele hoop meegemaakt. Ze hebben een hele geschiedenis samen doorlopen, waarin heel veel dingen zijn gebeurd. En dan zeg ik ook van kijk, wat we nu gaan doen vanaf dit punt is natuurlijk werken aan een ontwikkeling waarin jullie dus veranderen in 2 nieuwe mensen die dus andere dingen gaan doen ten opzichte van hiervoor. En de vraag is, heb je daar nog kracht voor? Heb je daar nog energie voor? Maar dan moet wat veranderen. Ja, dan moet inderdaad een hoop veranderen. En als ze daar de energie niet voor hebben, dan wordt het natuurlijk lastig.
weet je. Want we gaan wel met elkaar aan de slag. We gaan wel eraan werken. En als je daar geen energie meer voor hebt, Ja. als dit je Strohalm. laatste strohalm is, dan wordt het lastig, laat ik het zo zeggen. Dus het is ook voor mij is het ook heel erg, ik kijk ook altijd van, hoe zitten ze erbij? Weet je, kunnen we nog er iets uithalen? Hebben ze er nog zin in? Weet je, willen ze er nog aan werken? Dan kunnen we dat doen, want ik zal alles aan doen om ze te kunnen begeleiden. Maar willen ze het zelf nog? Want in principe is het dus zo, want nu komen dus mensen naar je toe die al in een relatie zitten en daardoor dus zeg maar vastlopen en hulp nodig hebben. Wat is jouw eigen visie daarop? Begint het al met voordat je je partner uitkiest? Of gebeurt het pas sideways op het moment dat je erin zit? Ja, kijk, toen ik deze onderzoek was gestart, deze reis, wilde ik eigenlijk mensen bereiken die dus nog niet in het huwelijk waren gestapt. Ja. Dat is het meest ideale, want dan bereid je jezelf goed voor op hetgene wat na die stap eigenlijk komt. En dat hoeft niet altijd negatief te zijn. Want sommige mensen denken van, die Ahmed is altijd maar negatief over het huwelijk. Terwijl ik natuurlijk gewoon mensen goed wil voorbereiden. Want als je een hoop van tevoren kan tackelen, even zo gezegd, dan kan je het ook leuk, dan zal het ook leuk zijn, weet je wel. Omdat je gewoon goed weet hoe je met conflicten moet omgaan. Je weet goed om te gaan met situaties die je misschien die je vooraf niet had kunnen voorzien. Al dat soort zaken, als je dat gewoon goed kan tackelen, als je jezelf daar sterk voor hebt gemaakt, vooraf, bij de partners, dan maak je ook ruimte voor de leuke dingen, bij wijze van spreken. Want de leuke dingen die worden eigenlijk als het ware ondergesneeuwd door al het conflict wat dan op dat moment plaatsvindt. Ja, want de meeste mensen zeggen ook van, joh, we begonnen goed, maar door omstandigheden zijn we dus een beetje uit elkaar gegroeid. Nou, die omstandigheden zorgen er altijd voor dat je dan niet meer verder komt, snap je? Dat het minder leuk begint te worden. Nou, als je dus van tevoren een beetje een voorbereiding hebt van hoe ga je met bepaalde omstandigheden om, en als ik je ook vertel van wat je allemaal ongeveer kan verwachten, dan kun je je alvast daar een klein beetje sterk voor maken. Dus mijn doel was echt dat ik mensen zou gaan bereiken die dus voordat ze het huwelijk in stappen. Maar waar ik al heel snel achter ben gekomen is, dat soort mensen die komen niet omdat er nog niks aan de hand is. Die hebben Terwijl eigenlijk dat ook goed zou zijn. Dat zou fantastisch zijn. Alleen die zeggen van ik heb geen pijn, dus ik ga niet naar de dokter. Ik hoef niet naar een therapeut te gaan, want er is nog niks aan de hand. Weet je? We hebben het gewoon goed nog steeds met elkaar. Dus die zien dan ook niet de reden om daarin te gaan investeren. Maar in principe, je bent geen relatietherapeut per se, toch? Je bent gewoon iemand relatiecoach, maar ook een beetje relatietherapeut. Laatste tijd wel meer therapeutisch gericht. Dat ben je volgens mij nu meer geworden, terwijl jouw primaire insteek was, wat maakt nou dat een huwelijk werkt, toch? Ja, Want zeker. misschien kan je ons daarin meenemen. Waarom is het huwelijk simpel? Nou ja, kijk, het ding is, ik ga kijken of ik het goed kan uitleggen. Toen ik de titel aan het bedenken was, van hoe ga ik de titel nou precies noemen van het boek, is ik weet niet of heel veel mensen het boek zullen lezen, niet iedereen zal misschien het boek aanschaffen. Ik weet niet hoe dat gaat lopen, maar wat ik eigenlijk wil is dat het mensen gaat triggeren. Dat alleen de titel een trigger is voor mensen om te denken van, hé, maar wacht eens even, ik ben het daar niet mee eens. Maar die is gelukt, die trigger die is er. Ja, dus mensen zien dan het boek en denken, het huwelijk is simpel. Nou, helemaal niet, weet je wel. Waarom is het simpel? Laat me zien. Juist, en dan pakken ze het en dan er is in ieder geval iemand die claimt dat het simpel is, bij wijze van spreken. Hoe begin je dan je eerste woorden als men het boek overslaat? De eerste woorden, het huwelijk is simpel, oh ja, dat wil ik nog wel eens zien. Wat moet er dan in het eerste hoofdstuk staan of in het voorwoord? Als je dus de eerste bladzijde opent, wat je dan leest is dat wij als mensen hebben in heel veel situaties in ons leven, hebben we voor versimpelingen bedacht. Ja. Bijvoorbeeld, we gaan afwassen, doen we met onze hand. Nou, dan dacht ik, dat kan makkelijker. Weet je, een vaatwasser voor uitgevonden. Weet je wel? Ja. We wassen onze kleren gewoon met onze hand. Dat kan makkelijker. We hebben een wasmachine voor uitgevonden. Snap je wat ik bedoel? Dus wij zijn wel goed in het bedenken van hoe kunnen we dingen makkelijker maken voor onszelf. Ja. En wat mij is opgevallen is dat we nog nooit eens een keer hebben nagedacht over van hoe kunnen we het huwelijk simpeler maken. Snap je wat ik bedoel? Daar is nog geen machine voor. Daar is nog geen machine voor, juist, ja. En toen dacht ik bij mezelf van dan kan ik zeggen van oké, het huwelijk,
Dat kan makkelijker, of dat kan simpeler. Maar dan willen mensen zeggen van ja, dat zeg je nou wel, maar dan wil ik nog wel eens weten hoe, weet je wel. Ja. En dan moeten ze later maar erachter gaan komen hoe dat dan werkt. Maar als je nou eens een keertje gaat beginnen met het einde in zicht. Dus je begint met het einde, daar begin je mee. Ja. Dus je zegt het is simpel. Weet je, dat is de gedachte die ik wil dat je hebt. En dan ga je jezelf dus dwingen om na te denken over welke dingen kan ik dan doen om het simpeler voor mezelf te maken. Snap je? Of simpeler voor ons te maken. Ja. En dat is wat ik eigenlijk wil dat je mee gaat beginnen. Dat je gewoon denkt van, nou, dit moet gewoon makkelijker kunnen. Er moeten manieren zijn die het voor mij kunnen versimpelen. Oké, dus dat was het doel. Dat is dan je uitleg. Maar je hebt ook je onderzoek gedaan. Want hoeveel van die echtparen heb je geïnterviewd en geanalyseerd? Nou, de eerste analyse begon natuurlijk gewoon met mijn eigen huwelijk. Mhm. Dat was als eerst. En daarna heb ik ook, ik kan niet precies noemen hoeveel, maar ik heb er in de tussentijd ook de mensen die ik zelf help, die vertellen natuurlijk ook hun verhaal. Ja. Dat zullen er honderden zijn. Oké. Zullen er echt honderden zijn. Want waar ik eigenlijk een beetje naar nieuwsgierig ben, en ik kan me voorstellen de kijker ook, als je, voor zover je er een stappenplan aan kan koppelen, wat zijn nou stappen die je moet nemen om het te laten werken? Ja, kijk, ik heb in het team leg ik in het boek leg ik de teammethode uit. Dus dat is een acroniem. Dat staat voor, T staat voor tijd. Dus dat betekent dat sommige dingen gewoon tijd kosten om ze te ontdekken, om ze te leren, om erachter te komen. Sommige informatie komt ook gewoon met tijd komt het binnen. Sommige dingen leer je gewoon later. Al hoor je ze nu. Bij wijze van spreken, als ik jou een methode uitleg, wil niet zeggen dat je het ook nu meteen begrijpt. Soms heb je gewoon even wat tijd nodig voordat dat er binnenkomt. Ja. Dus dat is de eerste T. De E staat voor educatie. Dus je moet altijd wel blijven leren van hoe zit een man in elkaar, hoe zit een vrouw in elkaar, hoe zit de verhouding in elkaar, hoe werkt het lichamelijk, weet je wel, hoe werkt de chemie tussen de man en de vrouw. Dus je moet ook altijd blijven studeren, blijven leren, blijven jezelf educate, weet je wel. Ik heb ook stapels met boeken dat dus over dit onderwerp gaan. Ja. Het derde is A, dus de A staat dan voor aanpassen, adaptatie. Dus je moet ook kunnen aanpassen naar hetgene wat je hebt geleerd. Dus je moet niet altijd maar heel star blijven in jouw houding en in jouw gedachtes. Je moet wel kunnen aanpassen, kunnen meeveren, kunnen meedenken. Dus het stukje aanpassen is heel erg belangrijk. En dan de M staat dan voor mirakel. Dus dat is een beetje de beloning van het volgen van de eerste 3 stappen. Dat is het mirakel. Dat is dan mirakel, ja. Oké. Ja. Want het ding is ook dus dat, kijk, sommige mensen zeggen ook van, sommige mensen komen aan het eind van sommigen hebben een hele lang huwelijk. En dan als ze dan vragen van, wat is het geheim? Elk stel zal dan misschien iets anders noemen. Maar wat ze dan vaak zeggen is van, ja, weet je, soms hoeft het allemaal niet zo moeilijk te zijn. Het kan communicatie zijn, het kan elkaar in elkaars waarde laten, kan het zijn. Het kan van alles zijn. Maar het is wel dat we het zo lang hebben kunnen volhouden, dat we het zo lang hebben kunnen doorbrengen samen. Ja, dat is toch wel uniek. Snap je? Ja. Dat is wel uniek. En dat is wel een wonder. Dus het mirakel-effect, dat moet je voelen. Mirakel-effect, ja. Dus als ik je goed begrijp, je moet in de eerste instantie tijd, zonder tijd kom je nergens, die is duidelijk. Educatie vind ik mooi, dat je kennis gaat opdoen van oké, hoe werkt het nou in de dynamiek tussen een man en een vrouw. We spreken hier van een relatie tussen een manspersoon en een vrouwspersoon. Op het moment dat je dus met die dynamieken te maken krijgt, ga je dus ook inzichten krijgen in hoe je moet communiceren, bijvoorbeeld. Juist, ja. Oké. Nou, dan heb je aanpassingstijd nodig. Mijn vraag hierin is, dit is volgens mij prima toepasbaar op het moment dat je mensen spreekt die al in een relatie zijn, toch? Ja. Wat is er dan voor nodig voordat je die keuze maakt? Dus stel je voor, je bent nu single, maar je wilt graag een relatie met iemand aangaan, je ontmoet iemand. Wat doe je vanaf daar om, want ik geloof erin dat die fundering daar al gelegd wordt en dat je dus vanuit daar dus je succesfactoren bepaalt. Klopt dat? Ja, kijk, er zijn, hoe beter je je voorbereidt, des te groter de kans is dat het ook gaat slagen. Mm-hmm. Maar dat is geen garantie. Mm-hmm. Laat dat duidelijk zijn. Het heeft echt te maken met hoe je... Kijk, voordat je het huwelijk instapt en je bent zelf nooit getrouwd geweest, dan weet je eigenlijk nog niet eens waar je aan begint. Omdat je het gewoon nog nooit eerder hebt gedaan.
Dat betekent niet dat je daarvan moet schrikken. Hè? Dat betekent ook niet dat het een en al ellende is wat daar aan de andere kant van de streep staat. Het is wel zo dat je jezelf sterk moet maken in het goed kunnen vervullen van wat jouw rol is. En dat moet je wel van tevoren weten. Dat je dus niet blindelings instapt of dat je altijd maar denkt dat het allemaal vanzelf gaat. Want waarom zeg ik dat? Toen ik zelf getrouwd was, in 2010, dat is een hele lange tijd geleden, 15 jaar geleden, wist ik ook niet wat het nou precies inhield. Het enige wat ik dacht is van, joh, als je gewoon normaal doet tegen elkaar, dan kom je heel ver, bij wijze van spreken. En dat kan al heel moeilijk zijn. En dat kan al heel moeilijk zijn. Ja, maar heel snel kom je dus ook verschillen. Daar loop je tegenaan. Want de man is niet hetzelfde als de vrouw, weet je. Dus het zijn twee verschillende wezens. Ja. En die handelen natuurlijk ook op verschillende manieren. Dus wat dat betreft, als je maar gewoon denkt dat het allemaal vanzelf gaat, dan kom je jezelf tegen. Want er moet ook daadwerkelijk aan gewerkt worden. En dat hoor je ook heel vaak, van je moet werken aan je huwelijk, je moet werken aan je relatie. Maar wat houdt dat werken dan precies in? Dat wordt ook nooit verteld. Snap je wat ik bedoel? Ja. En Wat houdt het werken in, Ahmed? Wat houdt het werken in? Ja, heb je nog een uur of twee? Oké, nou, misschien kan je één voorbeeld geven. Het werken aan een huwelijk, als ik één ding mag benoemen, is het dat je moet begrijpen dat het communiceren, dus we zeggen altijd van je moet goed kunnen communiceren. Communicatie, daar loopt het altijd vaak spaak bij de mensen, of tussen man en vrouw. Ja. En er gaat nog iets aan vooraf. Er gaan eigenlijk nog twee dingen aan vooraf. Eén is, je moet begrijpen dat beide partners niet op dezelfde manier communiceren. Dus hun communicatiemechanisme werkt gewoon heel anders. Ja? En er gaat ook nog iets anders aan vooraf, en dat is in hoeverre willen beide partners, nadat ze misschien een hele lange tijd met elkaar hebben doorgebracht, waarin van alles nog wat is gebeurd, ook nog op een goede manier en op een eerlijke manier en op een rechtvaardige manier met elkaar communiceren. In hoeverre willen ze nog wel met elkaar communiceren? Begrijp je wat ik bedoel? Want stel bijvoorbeeld dat jij een hele goede communicatiespecialist bent. Weet je wel, je kent alle technieken, je hebt de juiste boeken gelezen, noem het allemaal maar op. En ik ook. Ik heb ook alle boeken gelezen, ik heb alle video's gezien, ik heb alle seminars gevolgd. Ik kan ook echt fantastisch goed communiceren. Ik ken al die technieken, bla, noem het allemaal maar op. Maar als jij mij niet mag, bij wijze van spreken, of ik mag jou niet, bij wijze van spreken, dan gaat dat in de communicatie in de weg staan. Snap je? Ja. Dus vaak als ik dus mensen tegenover mij heb staan, en die dan hun verhaal vertellen, en die kunnen het echt fantastisch goed vertellen. Echt, die zijn daar echt heel goed in. En dan zeg ik tegen hem van, het is niet de communicatie wat hier fout loopt, want jullie kunnen het gewoon goed verwoorden. Je spreekt dezelfde taal, jullie hebben een goede woordenschat wat dat betreft. Ik zeg maar, het probleem is, willen jullie nog wel met elkaar praten? Weet je wel? Gun je elkaar nog wel een beetje tijd om iets te zeggen? Ik snap wel wat je bedoelt, ja. Snap je? Daar gaat het eigenlijk om. Dus het klinkt bijna alsof de kernwaarde daar moet een match in zijn. Ja. Kan ik tas jij mijn waarde aan met de manier waarop jij in het leven staat, of hoe je persoonlijkheid is, en vice versa. Ja. Dat is dus nog voordat je begint met communiceren. Ja. Dus als je praat over we gaan werken aan ons huwelijk, dan kunnen we zeggen van oké, nou dit zijn de communicatietechnieken die jullie samen moeten toepassen. Stap 1, stap 2, stap 3, dit is wat je moet doen. Dan gaan ze naar huis en dan gaan ze elkaar gewoon negeren. Waarom? Omdat ze niet eens met elkaar willen praten. Snap je wat ik bedoel? Dus dan hebben ze die stappen allemaal wel dan kan je hoog springen in en handen, laag springen. Maar dan komt er niks van communicatie terecht. En als je dan vraagt van wat is het probleem, dan zeggen ze communicatie. En dan denk je, ja, maar wat is het dan precies? Is het stap 1, stap 2, stap 3? Nee, ze willen niet eens met elkaar praten. Omdat ze zichzelf niet gehoord voelen, ze voelen zich niet begrepen. Snap je? Dus er is zoveel meer. Er zijn dingen gebeurd. Ja, er zijn dingen gebeurd, weet je wel. Ik kan dat niet vergeten wat hij heeft gezegd of wat ze heeft gedaan of noem het maar op. Dus we moeten eigenlijk veel meer teruggaan naar elkaar weer even mogen of de ruimte geven om even weer elkaar te mogen. Snap je wat ik bedoel? Maar dan spreek je nu van een situatie dat het haalbaar is. Ja. Dat ze zichzelf op die plek kunnen krijgen. Ja. Dus als dat niet kan, dan is het eigenlijk al... Als dat niet kan, kijk, als dat niet kan, dan en we gaan ons helemaal focussen op communicatietechniek, dan zijn we verkeerd bezig. Snap je? En als coach moet ik heel goed kijken van oké, waar ga ik ze bij helpen? Want ik kan ze zo'n dik boek geven van hoe ze moeten communiceren. Snap je? Maar daar zijn ze niet bij geholpen. Snap je?
Ja. Want ze willen waarschijnlijk heel iets anders. Van joh, jarenlang heeft hij niet naar me geluisterd. Of jarenlang negeert ze mij. En nou moeten we ineens met elkaar gaan praten. Nou moeten we ineens gaan doen alsof we naar elkaar luisteren en elkaar laten uitpraten. Want dat is de afgelopen jaren niet gebeurd. Snap je wat ik bedoel? Ja. En dan, En dan moeten ze nu ineens, en dan moeten ze nu coach bij ineens, zit. ja, omdat de coach erbij zit, dan Ja. moeten ze eventjes gaan doen alsof ze het kunnen. Want je ziet al heel snel dat dat het probleem niet is. Want ze kunnen zichzelf heel goed verwoorden. Ik denk dat ik durf er wel een conclusie aan te wijden. Wat ik je hoor zeggen, ik ga aan op het stukje wat je zegt, erkenning. Dus hoor je mij, zie je mij. En ik ga aan op het stukje wat je zegt van, matchen wij eigenlijk als personen wel, voordat we überhaupt moeten gaan nadenken over die communicatie. Dat zijn 2 belangrijke bouwstenen, als ik je goed begrijp. Ja, alleen, kijk, weet je wat het is? Kijk, het zou fantastisch zijn als je het vanaf het begin goed zou kunnen afkaderen. Ja. Dat er een klik is, dat er een chemie is, dat we echt met elkaar samen door één deur willen, dat we ook elkaar laten uitpraten, ook geïnteresseerd zijn in elkaar. Dat zou fantastisch zijn. En in heel veel gevallen zie je ook dat mensen ook wel beginnen met, ja, in het begin was het allemaal wel goed. In het begin konden we elkaar zinnen afmaken, in het begin was er liefde. Weet je, we gaven elkaar ook de ruimte, we waren ook geïnteresseerd in wat de andere deed. Noem het allemaal maar op. Snap je? Dus gewoon het ideale plaatje. Ja. Snap je? Dus dan zou je kunnen zeggen van, stel dat we ons hadden moeten voorbereiden. Nou, dat hoeft niet, want we lieten al meteen zien dat toen we die overstap maakten naar het huwelijk, dat we elkaar gewoon goed konden vinden. Snap je wat ik bedoel? En het interessante is, wat gebeurt er na 2 jaar, of na 4 jaar, of na 5 jaar, waarin het dan niet meer werkt? Maar zat er dan al En niet verkeerd? Nee, maar dat is moeilijk te zeggen, want hoe verklaar je dan dat die eerste paar jaren wel fantastisch gingen? Want bijna elk stel die ik heb gecoacht, Ja. die zeggen, eerste paar jaar waren gewoon fantastisch. We weten, Maar dat we verbaast dachten- me niks. Hè? Maar dat verbaast me niks. Nee, maar, want ja, vertel. Nou ja, ik denk dat verliefdheid is een chemicaal proces. Er worden stoffen aangemaakt Ja. en die vervagen. Ja. Kijk, en wat ik dan denk is, klopt. Maar wat ik dan denk is, dat bewijst dan dat het daarna ook wel kan. Alleen dat moet weer even terug. Dat moet je weer terugvinden. Maar hoe doe je dat dan? Want als er Hoe doe je dat? als er een chemisch proces ontstaat. Nou, laat ik het zo zeggen. Dat chemisch proces, dat ontstaat zeker in het begin, hè, weet je wel. Je houdt van elkaar, je vindt elkaar lief, weet je wel. Je bent blij dat je met elkaar bent, weet je. Je hebt iemand op wie je kan leunen, of wie je kan vasthouden, bij wijze van spreken. Dus dan komen die stoffen inderdaad vrij, wat jij zegt. Na een tijdje door bepaalde gebeurtenissen, links en rechts, ziektes, het kan bemoeienis zijn van de familieleden. Soms als kinderen in het spel komen, die brengen ook natuurlijk wel wat herrie met zich mee. Ja. Dan kan er verwarring ontstaan en dan komen de andere dingen komen dan in de weg, die staan dan in de weg. Ja. En dan krijg je die chemicaliën, zou je ook natuurlijk niet de rest, die kun je ook niet 40 jaar lang. Maar blijven hopen dat dat allemaal maar loskomt, weet je wel. Maar wat je dan wel kan doen is, dat moment, dat zat er aan te komen, weet je. Want je kan niet zeggen van, we blijven op deze manier 30 jaar lang voortborduren. Weet je, dat die andere manieren, of die andere fase komt er wel degelijk aan. Hè? De fase waarin dat iemand zijn baan verliest, weet je, bij wijze van spreken, of dat het geld op is, of dat iemand ziek raakt, weet je wel. Die momenten komen er ook aan, weet je. Waar je niet op voorbereid bent en misschien ook niet je had op kunnen voorbereiden, dan weet jij veel dat jij over 10 jaar ineens een been breekt of zo. Dat weet je allemaal van tevoren niet. Dan kun je wel zeggen, ja, dat je moeten voorbereiden, maar dat wist je van tevoren niet. Dat kan je ook van tevoren niet weten, snap je? Maar wat ik wel belangrijk vind, is dat die eerste paar jaar bewijzen eigenlijk wel, want ze hebben wel degelijk plaatsgevonden, dat je dat later weer kan terugvinden. Alleen nu, omdat je het ook, want ik vind ook dat je het moet verdienen, doordat je het terug bent gaan zoeken. Hoe doe je dat? Door een bepaald ontwikkeling te laten plaatsvinden, waarin je nu een nieuwe versie van jullie twee gaat terugvinden. Snap je? Want dan moeten twee nieuwe mensen tevoorschijn komen, die nu hetzelfde zijn natuurlijk zoals in het begin, maar nu met de uitdagingen sterker zijn geworden en vanuit daar verder voortborduren. Snap je? En dan natuurlijk weer van elkaar houden op een hele andere manier. Snap je? Je basis weer een beetje onder de loep nemen. Kijken Juist. waar het moet worden bijgeschaafd, zeg maar. Juist. Kijk, wat ik ook altijd tegen mensen zeg die wij coachen, of die ik coach.
Want wat ik dus in het begin zei, hè, ze komen vol beladen. Ze hebben van alles en nog wat meegemaakt. Hebben we nog tijd? Ja. Ja, Nou, oké. Ja? Gewoon doorpraten. Ja, oké. Nou, in ieder geval. Ze hebben van alles en nog wat meegemaakt. En de ene casus is anders dan de andere. De ene verhaal is wat heftiger dan de andere. En dan vragen ze van Ahmed, ik heb het allemaal gehoord. Ahmed, zit er potentie in? Ahmed, kun je hier wat mee? Sommigen zeggen ook van, kun jij wonderen verrichten? Weet je wel? Noem het allemaal maar op. En dan zeg ik van, kijk, de vraag die we hier eigenlijk zouden moeten, waar we antwoord op moeten zien te krijgen, is, stel bijvoorbeeld dat ik alle randzaken, want dat is het eigenlijk, weghaal. Partner is vreemd gaan. Stel dat ik dat kan wegtoveren, bij wijze van spreken. Mm-hmm. Dat kan ik niet, maar bij wijze van spreken. De bemoeienis van een schoonmoeder. Ik zeg, stel dat ik dat opgelost zou kunnen oplossen. Nou, kan ik niet, maar bij wijze van spreken. Ik wil even terug naar de essentie van de twee mensen aan zich. Mm-hmm. De twee losse individuen. Weet je wel? Ja. Ik zeg, stel dat ik dat weghaal, stel dat ik dat allemaal weghaal. Want dat staat nu als een blokkade voor je neus, of voor je ogen, van daarom gaat het niet meer tussen ons werken. Maar er staan heel veel dingen die je zegt blokkeren, bij wijze van spreken. Maar ik zeg, stel dat ik dat allemaal weghaal. Ja, maar is dat gebeurd? Oké, stel dat ik dat ook weghaal. Ja, dat is ook gebeurd. Stel dat ik dat ook weghaal. Als mij dat lukt, ik zeg, die persoon die naast je zit, wil je dan nog wel met die persoon zijn? Snap je? Wil jij die persoon zijn? Kies je nog steeds voor die persoon? Ja, maar hij heeft dat gedaan. Maar, snap ik, maar als ik dat ook allemaal weghaal. Stel hè, wil je dan nog wel met die persoon zijn? Want dat is de echte vraag waar we een antwoord op moeten zien te krijgen. Want als je zegt van ja, maar stel je haalt alles weg, maar ik heb een hele andere persoon eigenlijk in mijn gedachten met wie ik eigenlijk verder wil. Mm-hmm. Weet je wel? Ja, weet je wel? Dan wordt het Dan houdt het niet over. Dan wordt het lastig en dan ga ik je wel mee sleuren in het werk wat we moeten gaan doen. Ja. Maar dan moet ik harder gaan werken eraan om jou te helpen dan dat jij jezelf helpt. Maar ik om denk eraan dat te het werken. maximale succes van zo'n actie, hoe lang duurt de relatie dan nog? Misschien een half jaar, misschien 3 maanden, misschien een jaar. Ja. Maar dan kom je uiteindelijk weer bij hetzelfde punt. Ja, maar dan krijgen we wel de waarheid boven water. Ja. En dat is eigenlijk ook de vraag die zij zichzelf moeten stellen. Mm-hmm. Snap je? Ja. Want zij geven nu als reden van, ja, maar dat is gebeurd en zij heeft dat gedaan en die heeft dat gezegd en dat kan Tuurlijk. ik niet meer vergeten. Dat is wat zij geven als reden. Mm-hmm. Maar dan ga ik hun natuurlijk eventjes even prikken en zeg van, stel dat ik dat allemaal weghaal, die persoon die naast je zit, weet je, kun je zijn adem nog wel aanhoren, weet je wel? Mm-hmm. Als je gaat praten, heb je dan zoiets van, ik geniet van het feit dat jij praat, of heb je zoiets van, alsjeblieft man, hou op met praten, weet je wel, ik kan het niet meer aanstaan, ik kan het niet meer hebben. Ja. Snap je? Dus dat is de echte vraag die je moet. Ik heb een keertje een situatie gehad. Ik wil niet natuurlijk van een stel die echt zegt van ja, wij willen er echt aan gaan werken en noem het allemaal maar op, bla bla. Deden ook zeg maar de investering. En ik zag al heel snel, hier hadden we alle 3 niet aan moeten beginnen. Dat zag ik al heel snel. Waarom? Mm. Want ze wilde haar man gewoon niet. Ze wilde haar man niet. Snap je wat ik bedoel? Ja. En ze had gehoopt dat als ze bij mij was geweest, dat ze dan voor haarzelf een goedkeuring zou kunnen Ja. krijgen. En dat ze dat ook zeg maar zo kon doorvertellen van ik heb er alles aan gedaan. We zijn zelfs bij een therapeut geweest, Ja. maar het heeft niet geholpen. Dat hoor je wel. Weet je wel, we hebben er alles aan gedaan. We hebben alles uit de kast gehaald. We hebben een therapeut zelfs erbij gehaald. Dus dan word je een beetje als het ware gebruikt als iemand om een verhaal kloppend te maken voor haarzelf. En die ze dan ook natuurlijk aan anderen kon vertellen. Ja. En ik wist al gelijk van, kijk, dat leer je dan ook een beetje tijdens het hele coachingsproces met mensen. Van hoe kan ik ze nou het beste helpen? Mm-hmm. In plaats van hier heb je de informatie Ja. en succes. Het is geen ermee. toverformule. Het is Nou, gewoon zo echt, werkt het niet. Ik wil eerst even weten van, wil je het wel? Want dan moet je het ook aan mij laten zien, dat je dat ook echt wel wil. Tuurlijk. Snap je? Het beeld dat ik bij jou heb, en dat is een mooie afsluiting ook, is eigenlijk zijn relaties gebouwen. En jij kijkt eerst naar de infrastructuur van het gebouw. Je kijkt, is het materiaal verrot of kan je er nog wat mee doen? Moeten de dingen worden weggehaald of moeten ze worden vervangen of geïnnoveerd?
En kunnen we aan de hand van het nieuwe fundament voortborduren op wat er in de basis aanwezig was? Of ben je überhaupt niet blij met de structuur? En dan pas kan je dus gericht werken naar, oké, hoe moet dan die nieuwe relatie eruit komen te zien? Ja, ja. Ik wil het laatste woord aan jou geven. Je gaf aan van er moet meer liefde in de wereld komen. Dus als je in de camera nog een oproep wil plaatsen, benoem dan ook waar mensen jou kunnen vinden als ze gebruik willen maken van jouw diensten. En welke boodschap je persoonlijk nog wel meegeeft. Ja, nou ja, kijk, mijn doel is natuurlijk altijd geweest om zoveel mogelijk mensen te helpen. Maar ook dat ze elkaar kunnen helpen in het hebben van goede partnerschap, goede verbinding, goede huwelijken. Want we zien ook dat heel veel, laatste tijd de scheidingencijfer alleen maar omhoog gaat. Ik heb laatst gelezen dat er per dag in Nederland bijna 70 scheidingen worden aangevraagd. Dus dat is aan de lopende band, bij wijze van spreken. En het is niet zo dat het onmogelijk is, zeker als we er niks aan doen. En wat ik wel merk is dat er steeds meer mensen over dit onderwerp gaan praten, dus daar ben ik blij om. En soms moet het allemaal een beetje kelderen, even bij wijze van spreken, voordat mensen wakker worden, nu er wel iets aan gaan doen. Want het is ook wel degelijk mogelijk. En het is ook wel belangrijk dat huwelijken ook dat huwelijken er zijn en dat ze stand houden. Omdat huwelijken brengen natuurlijk generaties voort. En mijn doel is eigenlijk om het allemaal een beetje draaglijker, simpeler te maken voor de mensen. Zodat het hoeft allemaal niet zo moeilijk, het hoeft allemaal niet zo negatief, het hoeft allemaal niet zo zwaar. En wat ik nu een beetje om me heen lees en hoor en meemaak en bespreek, is dat het allemaal bijna ondraaglijk wordt. En als we daar een beetje een bijdrage aan kunnen leveren om het iets lichter te maken, dan doe ik dat graag. Maar kunnen ze je vinden? Mijn naam is Ahmed Challah. Als je dat intypt op social media, dan zie je overal mijn, wat informatie over mij. Mijn website is in de maak, ahmedchallah.nl. Binnenkort zal ik die lanceren. Vaak kunnen ze me ook gewoon via WhatsApp een berichtje sturen op 06 344 25392. En dan maken we een afspraak. En dan ben ik heel erg benieuwd naar wat jullie verhaal is en hoe ik jullie kan helpen. Ik doe het graag. Het is het onderwerp waar ik urenlang over kan praten. Snap ik. En sommige mensen zeggen wel eens tegen mij van Ahmed, hoe heb je die switch kunnen maken? Waarom ben je eigenlijk een relatiecoach? Nou, ik heb een keertje, kan ik de verhaal nog vertellen of moeten we stoppen? Ik kan het zelf. Ja, ik heb het vertellen. Oké, ik had een keertje een gesprek met een vriend, was ook een ondernemer, die maakt animatiefilmpjes voor bedrijven. We hadden koffie gedaan bij Dudok. En die zei tegen mij, Ahmed, ik weet niet of ik dat nog wel leuk vind om te doen. Ik weet niet wat ik dan moet doen, weet je wel. Ik weet niet wat ik leuk vind. En toen zei ik tegen hem van, waar kan jij urenlang over praten? Weet je wel? Over welk onderwerp kan jij urenlang over praten? Toen zei hij, moest even nadenken. Toen had hij het over iets, ik weet niet meer precies, over auto's of iets dergelijks. En toen zei ik, dan moet je daar iets in gaan doen. Want bij mij is het zo, waarom ben ik relatiecoach geworden of relatietherapeut geworden? Waarom ben ik me gaan focussen op relaties en huwelijken? Op een gegeven moment kwam ik erachter dat ik daar urenlang over kon praten. Toen dacht ik, daar moet ik dan iets mee gaan doen. Dus dat is ook een beetje naar de mede-ondernemer. Dat als je niet weet wat je moet gaan doen of wat je moet gaan verkopen, waar je mensen mee moet gaan helpen, is waar kan jij urenlang over praten totdat iemand op een gegeven moment zegt van, heb je ook nog wel andere leuke onderwerpen? Of is dat het enige waar je het altijd over hebt? Dan moet je daar iets opbouwen. Misschien als tip naar jou toe. Ik denk dat er een heleboel mensen animo zullen hebben voor als jij hier een seminar van gaat maken of gaat geven. Misschien had je dat dan in gedachten. Maar ik denk dat het een mooie stap zou zijn als je daar iets mee gaat doen. Zodat mensen letterlijk bij jou kunnen komen en dat je ze kan meenemen. Een seminar kan je de hele dag doen. Dus dan kan je echt 8 uur lang bij wijze van spreken vertellen hierover. Ik denk dat je daar heel veel mensen mee kan helpen. Dus ik zou toejuichen als je zo'n stap zou nemen. Ja, oké, is goed. Dankjewel voor de tip. En als het zover is, dan nodig ik je graag uit om erbij te zijn. Ja? Dat gaan we doen. Is goed. Lieve mensen, ik hoop dat vandaag heeft bijgedragen aan een stukje bewustwording rondom liefde en relaties. Of je nou net verkering hebt of dat je in een situatie zit die niet wenselijk is voor je relatie. Je hebt vandaag vanuit Ahmed heb je gehoord wat er nodig is om terug te kunnen komen op het punt waar het ooit begon. De verliefdheid, de liefde voor elkaar. Je hoeft het niet alleen te doen. Heb je zoiets van, weet je, ik heb het verhaal van Ahmed vandaag gehoord. Ik ben gewoon heel benieuwd naar wat hij me erover kan vertellen en hoe hij mij kan helpen. Neem contact met hem op. Je verliest er niks mee, maar je kan er wel een hele hoop mee winnen. Dus ik hoop dat je je voordeel ermee doet. Ik ben je dankbaar vandaag voor het kijken van een aflevering van Tori Etaki. Tot de volgende keer.
Masapemba no sheng, begadoti no sheng na tampum fuiala. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zylecare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zylecare. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. www.uturu.com voor de generation then.